vers van de pers. Op Curaçao komen relatief veel motorongelukken plaats en veel bestuurders van motoren moeten behandeld worden in het ziekenhuis. Dat is een uitdaging voor het CMC, aldus dokter Gustavo Koeiers in een programma van het CMC. Volgens hem gaat het vaak om zeer gecompliceerde behandelingen en dat komt ook omdat veel motorrijders zich niet aan de juiste voorzorgsmaatregelen houden. Ze rijden zonder helm en soms roekeloos. Er is sprake van een zorgwekkende situatie bij de GNGZ, de voormalige GGD. Dat zegt George Hernandez van vakbond APVO. Eerder deze week kwam al naar voren dat een deel van het personeel het niet eens is met het beleid van de directeur en de interim-directeur van de GNGZ. Om tot een oplossing te komen, zegt Hernandez dat er later deze week opnieuw vergaderd zal gaan worden met het personeel. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De onderwijsministers van Curaçao, Aruba, Nederland en Sint Maarten hebben gisteren tijdens een ministerieel vierlandenoverleg besloten een koninkrijksbeurs te introduceren. Zo'n beurs moet de uitwisseling van studenten binnen het koninkrijk vergroten. De Nederlandse minister van Onderwijs, Robert Dijkgraaf, legde tijdens een persconferentie na afloop van het overleg uit dat met de financiële ondersteuning van deze nieuwe beurs jongeren uit het Caribisch deel van het koninkrijk gemakkelijker een vervolgopleiding in Nederland kunnen volgen. In een weekoverzicht van de politie komt naar voren dat er vorige week relatief veel inbraken in huizen en auto's hebben plaatsgevonden. 8 keer moest de politie naar een huis waarbij inbrekers naar binnen waren gekomen en 10 auto's zijn opengebroken. Maar helemaal schrikbarend is het aantal gevallen van relationeel geweld. De politie heeft vorige week 16 gevallen van geweld in huishoudens geregistreerd. De voorzitter van het Curaçaose parlement, Charity America Francisca, hoopt dat in 2023 er effectiever vergaderd kan worden. Een belangrijk punt daarbij is dat mensen op tijd komen voor de vergadering. Dat stelt de voorzitter in een jaaroverzicht van 2022. Daarin geeft ze verder aan dat het soms niet mogelijk is alle aangevraagde vergaderingen op tijd op de agenda te zetten. Hiervoor is een zogenaamd vragenuurtje geïntroduceerd om toch alle vragen aan bod te kunnen laten komen. America Francisca hoopt dat dit de druk van het aantal vergaderingen wat laat afnemen. In 2022 had de horeca op Curaçao soms problemen om voldoende gekwalificeerd personeel aan te trekken. Er zijn inmiddels afspraken gemaakt met het ministerie van SOAW dat als daadwerkelijk een speciale chef of sous-chef aangetrokken moet worden vanuit het buitenland, er dan haast gemaakt wordt met de vergunningen. Dat is goed nieuws, zegt Martin den Dulk van de Koninklijke Horeca Nederland afdeling Curaçao. Tegelijkertijd blijft het streven van de organisatie om zoveel mogelijk lokaal personeel in de horeca aan het werk te laten. De voorpagina van de Extra, een foto van een glimlachende Diller Wilson. De Curaçaose honkballer heeft gisteren een contract getekend bij de Seattle Mariners. Wilson is pas 17 jaar, maar het contract is een beloning voor de razendsnelle ontwikkeling die hij in de afgelopen periode heeft doorgemaakt. We hebben over heel veel zaken gesproken, maar over onderwijs en onderzoek. En ook vastgesteld dat al deze zaken ons dichter bij elkaar brengt, ons verbindt.
Maar naast grote zaken hebben we ook over hele concrete maatregelen gesproken. We hebben een programma wat al mijn collega's hebben genoemd rondom studiesucces. Dat betekent dat we studenten beter gaan voorbereiden, beter gaan opvangen. En het ook mogelijk gaan maken met beurzen dat studenten ook voor korte tijd tussen de 4 landen kunnen reizen, onderwijservaringen op kunnen doen in een ander land van het Koninkrijk. En daarmee denk ik ook gaan kijken naar in hoeverre we die opleidingen beter kunnen aansluiten op de arbeidsmarkt. We hebben vastgesteld dat het onderwijs altijd uitdagingen heeft. Uitdagingen die in alle 4 de landen niet veel verschillend zijn ook. En dat we juist de oplossing hiervoor is betere samenwerking. Minister Dijkgraaf, u zei dat er afspraken zijn gemaakt die direct gevolgen hebben voor de studenten. Kunt u uitleggen op wat voor manier? Allereerst, dankzij alle goede inspanningen gaan we echt voor de Caribische studenten die in Nederland gaan studeren, gaan we hun opvang gaan we verbeteren. Ze worden beter voorbereid, ze worden beter opgevangen. Een ander concreet initiatief wat we gaan doen is Koningsrijksbeurzen. Een van de vreemde zaken op dit moment is dat het Erasmus Plus programma, wat uitwisseling tussen de Europese landen en ook tussen Caribisch deel van het Koninkrijk mogelijk maakt, dat programma niet beschikbaar is om bijvoorbeeld van het Caribisch deel naar Nederland te gaan of tussen de Caribische landen. Nou, dan gaan we eigenlijk met een nieuw beurzenprogramma gaan we dat herstellen, zodat die mogelijkheden er wel zijn. En ik denk dat gaat echt het verschil maken, want dat betekent dat studenten ook een gedeelte van hun studie gemakkelijk in een ander deel, in een ander land kunnen gaan volgen. Martin den Dulk, woordvoerder van de Koninklijke Horeca Nederland, afdeling Curaçao. Dat is de nieuwe naam van de Curaçao Restaurant Association, dus ik vind het belangrijk om het te melden. 2023, ja, er staan weer voldoende punten voor de deur, ook voor jullie organisatie. En een van de belangrijkste punten is wellicht het vinden van voldoende geschikt personeel. Daar zijn veel gesprekken over gevoerd in het verleden. Hoe staat het daar nu mee? Nou, het is namelijk zo dat wij, in 2022 was het natuurlijk al bekend dat er een groot tekort was aan personeel voor horeca. En dat gaat natuurlijk in 2023 door. Wij werken samen met andere partners, waaronder bijvoorbeeld de CTDB en de scholen, de lokale scholen hier die horecaopleidingen geven. Om zo snel mogelijk dit probleem op te kunnen lossen. En wij zorgen er dan samen met deze partners ervoor dat de opleidingen starten en laten we zeggen een soort spoedopleiding worden, zodat we zo snel mogelijk personeel kunnen leveren aan de horecazaken die dat nodig hebben. En is het dan daarbij niet meer nodig om mensen uit het buitenland te halen, of blijft dat tot nu toe nodig volgens jullie? Nou, dat blijft nodig, want je moet begrijpen dat er natuurlijk voor specialistische werkzaamheden, zoals bijvoorbeeld een chefkok, een souschef, restaurantmanager, daar hebben we een groot tekort aan. Dus die zullen wel uit het buitenland gehaald moeten worden. Er zijn natuurlijk ook heel veel chefkoks die we vroeger hier hadden, die zijn laten we zeggen, gekocht door het buitenland. Nederland heeft hier geshopt. Andere landen, Suriname en dergelijke, die hebben allemaal geshopt en die hebben ook mensen van ons hier weggehaald. Dus wij zitten ook met een probleem. Het is een wereldwijd probleem. Dus wij kunnen niks anders doen dan zo snel mogelijk ook mensen van buiten aan te kunnen halen. En wij hebben dit probleem naar voren gebracht bij de SOAW. Die heeft samen met ons gekeken naar een oplossing. En een van de dingen die zij naar voren hebben gebracht en waar we heel erg dankbaar voor zijn, is dat zij dan zorgen dat als wij die benodigdheden zoals een chefkok, een souschef en dergelijke nodig hebben, dat binnen 4 weken die vergunning wordt afgegeven. Dat is snel. Dat is heel erg snel. Mooi. Ja. Daarnaast blijven jullie ook gewoon lokale mensen nodig hebben voor de horeca. Ja, dat zeker. Dat is natuurlijk onze prioriteit nummer 1, dus dat met lokale mensen werken. Dus dat betekent ook dat mensen die uit het buitenland komen, dat zij gebruikt gaan worden om onze mensen op te leiden. Okay. Hoe staat het met het imago van werk in de horeca? Lange dagen, hard werken? Het zijn lange dagen, het is hard werken, maar het is natuurlijk wel bevredigend als jij namelijk van de horeca houdt en in de horeca die passie hebt, dan maken de uren op dat moment natuurlijk niet zoveel meer uit. Maar je vindt het gewoon hartstikke leuk om met mensen te werken en vooral met toeristen te werken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.